De treinen zitten de laatste jaren heel tijd voller. Daarom wordt het hele traject tussen Ljouwert en Grijns aanpakt. In Friesland zal vooral station Huddegriep de oors uitzien. Daar komt een tunnel onder het spoor terug. Het spoor wordt drokker, dus dit is nodig voor de veiligers. We hebben verschillende locaties. We beginnen eigenlijk in Groningen, waar we ook een grote onderdoorgang gaan plaatsen. We hebben de dubbelspoor tussen Groningen en Zuidhorn. En in Zuidhorn gaan we ook een kunstwerk plaatsen. En de volgende grote stap is hier in Huddekeriep. Daar gaan we deze onderdoorgang plaatsen. En die onderdoorgang die zorgt gewoon dat er een overweg minder is. En daar zijn we natuurlijk met z'n allen blij om. Maar toch al die verbouwings gaat het spoor wel een soort dagen op slot. Van 9 weken maandjaar rieden er bijgelijks 2 weken lang geen treinen tussen Boetenpost en Grijns. En in februari gaat het spoor 10 dagen dicht bij Huddegriep. Het lastige is het zeker af en toe voor de reizigers. We kennen er net omheen dat we af en toe gewoon echt onder het spoor moeten komen. En daar heb ik gewoon wat romtiert voor nodig. Dus dat lukt net alleen nog 's nachts. Dus ja, in die zin is er wel wat hinder voor treinreizigers. Maar we proberen dat zo beperkt mogelijk te houden. Voor alle tijden dat het spoor sletten wordt, kan je zien op omroepfriesland.nl.